Op het ministerie van Regionale Ontwikkeling heeft vandaag de overhandiging plaatsgehad van de ontwerpwet Wet Collectieve Rechten Inheemse en Tribale Volken aan RO-minister Edgar Dikan. We voeren nu naar dit moment. Idee uja lefa conferentie taklikwa voor bid one concept wet aan samen regel afronde rechten voor de tribale en de inheemse en ook toe sa regel apisi voor het traditioneel gezag na het traditioneel bestuur sa regel toe apisi voor a demarcatie en sa regel apisi voor AFP. Like Fausabi, 30 november 2018, een managementteam na 3 technische commissie installeerd en hoe kiesa opdracht voor een minister voor regionale ontwikkeling. Voor ook naar een conceptwet en eind september voor die bita conceptwet aan de minister. Voor ook tranga in samenspraak, overleg naar het traditioneel gezag. Sa ude dankbaar uroko tranga ala den commissie, 3 technische commissie, nanga a management team en eind september ook bananga conceptwet. Tide ade wan genoegen Jimmy namens a management team voor biedt a conceptwet aan na a minister en wan die ook aan dat ude altijd bereid en garant voor de awet ook naar assemblee voor liever bijdragen zodat awet dat nemen aan dat de wet sang alasma vooral de inheemse naar de tribale in vindingsrevisie en agroletitori voor de sma corrigel lefa opdracht de in een stappenplan. Today, nogmaals, minister, een beetje wet aan namens het managementteam naar de technische commissie en ook het traditioneel gezag voor zowel de tribale naar de inheemse zijn de bakken wet zijn een concept een beetje aan in 3-fout en ook taki wet die zich kan vinden passie Comité Nationale Assemblée. Hoe erf, ja, vanaf de eerste dag sang bakara basi pot futu na grondjaso, dan beginnen aan onrecht. En dat Chagodoro, telek adeeftide, utro onafhankelijk in 1975, en nu de nagenoeg 44 jaar daarna, de Shitaki, ude ete, na sang, de Pabeseti in a pisifa onrecht. De regering die steekt een moedige stap voor Uroko Tapatori, voor Agoronleti, voor Namku, voor de inheemse en de tribalen. En ik kan tegen taki door een nieuwe benadering, we zien we kan make stappen vooruit. En ik van betaki, ik van MC herinner. Alles maar bij de eens, tel ik nou eens, dat nooit eerder een mexo voor vooruitgang en deze crossbay voor Apisawan Doro. En zo 2016, a historia begin, pe masra president installeerde toe een commissie voor de inheemse en baka drimung de tribale dat die omdat, like Fausabi, de inheemse een overkoepelende organisatie, waardoor de communicatielijnen Moro Chatu en Sani Ewaka Moro Hesi, voor de tribale, ibe Morocco na afzonderlijk de 60 stammen, en dat betekent Chimoro Ting. Maar desondanks de Clara Morocco, en die de Clara Morocco, aan het einde PC, like Fausabi, was stappenplan mopo, en een gezamenlijke verklaring tekent. Zij de memorie den pistoor disi, na voor jaar in herinnering, taki vanaf het begin voor het proces disi, regering taki een man doe auroko, doen samen en dat na optrek samen, samen utrek op.
baka die den een stappenplan komt, op presentering samen ook toe naar de Raad van Ministers, ook kies een goedkeuring vindt, en die ook kies een goedkeuring voor een pistor dat hij op Sagodoro president keur en goed toe, en lek Fausabi tapu 30 juni na Redidoti, dan wansani sang no de gebruikelijk in ons ranang afasfawe chakondre na tak president ik geef een opdracht publiekelijk naar een minister en dat bepsa na Redidoti. Die na eerste day sami wan meken publiekelijk sang na briefie sang president be overhandig gimi president van de Republiek Suriname en mi wan lezen in extenso met Grontapu Sabi. President van de Republiek Suriname aan de minister van Regionale Ontwikkeling. Uitwerking voorstellen grondrechtenproblematiek onderwerp. Geachte minister, de door u geleide presidentiële commissies in zaken de rechten van inheemse en tribale volken hebben mij voorstellen aangeboden ter oplossing van het grondrechtenprobleem. De voorstellen houden in een gezamenlijke verklaring van de regering van de Republiek Suriname en het traditioneel gezag der inheemse en tribale volken in zaken het proces naar de wettelijke erkenning van de grondrechten. Het stappenplan ter realisering van de wettelijke erkenning van de grondrechten der inheemse en tribale volken. De Raad van Ministers heeft tijdens haar vergadering van 22 januari 2018 de bovengenoemde voorstelling goedgekeurd. Ik vraag u om 1. Mijn erkentelijkheid uit te brengen aan alle partners voor hun inzet en goede samenwerking. En 2. In goed overleg te werken aan de uitvoering van de voorstellen die zijn gedaan. Was getekend de president van de Republiek Suriname, D.D. Bouterse, CC vicepresident, minister Juspal, minister RGB en minister Juspal. Dat was de opdracht. En op grond hiervan zijn we dus aan het werk gegaan, Oeroko, en dit stappenplan in een werkdocument. Vanaf het moment dat die organogram betekent ook toe, we nemen op in een stappenplan bij de 3 technische commissies, voornamelijk het secretariaat, Samasra, Grootvam, naar de manving beïnstalleerd in november. En drapen a tijdlijn city, Sambopsa in Alademu. Mi kan tegen no taki, wan begin man betakwa lazy. If you never push to the limit, you will never know the limit. En de commissies inderdaad de push godoro al limit. Nu spreekt me erkentelijk uit, Gideng, Apis Roko Saden doe, management team, bewustwordingcommissie, demarcatiecommissie wetsvoorstellen met de nadruk voor Apisi Roko Saden poti. Maar ook toe, Uwani Gigrani na Buskondre. De organisaties, FITS, met name de alle traditioneel gezagdragers voor de tribalen, maar ook toe alle de trasma voor de gemeenschappen, de verschillende gemeenschappen, zal Uroko zal die ondersteuning, want landelijk de consultatie behori, de vergadering behori, de liep alle de sansa de bem doe en zo de bego naar de verschillende pressie voor die ondersteunen en je pot den scoru onder een moeilijk rokodisi, een ingewikkeld rokodisi, maar bovenal een rechtvaardig roko. En mijn breedte tactiede na moment, ondanks de chipching probleem zou met na passie, udoro na moment pe u abu een conceptwet en een conceptwet disi of een passie gomoro fara na fossi na raad van ministers en bakadatigo met president, staatsraad en we kijken uit met belangstelling naar behandeling in het openbaar in DNA.